Dus man die 14 april, de dag dat. Het succesvolle theaterstuk De Emigrant, de Greenzoekjit. Yes, ik ben er. Ja, dan denk ik Mohammed van. En de jeugd wil twittert in het Fries, maar de stavering net zo belangrijk vindt. En dat we in Bien Preuwen van de ambachtelijke Ilrik kunst. Ja, goejoen en welkom bij alweer een naaie weekend van Biens. Nog een nachtje sliepen en dan is de verkiezing van de Frieske onderneming van het IR. En jongen, die competitie strijden ek traaien orenbedrijven, studentenbedrijven om de titel Jong Ondernemen Friesland. Ik ben Hersel Huisman en ik ben de algemeen directeur van Beats. Ja, ik zit wel eens te twijfelen, stuk ik zo'n kettingje ontwaan, maar het loopt me net. Heb ik het Jenno al je verdiend, jarenlang studeerd en dan geen baan vinden. Meer dan 4.500 Frieske jongeren rennen met dit gevoel om. En Joert Waard het Saffelste actieplan lanceert om jongeren om een baan te helpen. Een bedrijf die het werkloze jongeren een contract jouwen voor een jaar hier krijgen een bonus van €2500. Hier aan tafel Boukje Hollema en Janneke Sangers en directeur John Vernooy van Omrin. Welkom alweer. Nou, Boukje, wat heeft er die Joert? Ik heb vrijwilligerswerk bij Adventure in Kortstelen. En ik heb vanmiddag naar Boekenpaas geweest voor de wekelijkse bijeenkomsten. Dat we dan vacatures beschermen en zo. Ja, dat is leven net die, denk ik, of wel? Nee, ik heb even aan het werk geweest. Dat wel. Maar ja, dat is net oors. En Janneke, wat is daar in? Ja, hetzelfde als Boukje. Ik werk dus ook bij Dierasiel bij Adventure. En daarna ook naar de gemeente. Ja, dit is je verhaal. Hoe lang ben je op ziek naar een baan? Ik zit nu sinds februari weer thuis. Maar ik ga hiervoor ik wat 10 maanden thuis zitten. Ja. Dus En dan? Ja, ik. Begin februari is het begonnen. Ja. Okay. En hoe is dat gevoel? Ja, ik vind het zelf net prettig, want ik ben gezond en ik ga zoiets van ik kan wel aan het werk. Dus ik wil mijn eigen centen verdienen. Dat vind ik wel belangrijk. Ja. Wat is er voor die lijst? Want er zit een hele map. Dit ben mijn sollicitatie uit ik die ingaan naar aanwijzing. Dus ik ga en hoeveel binnen er? Ongeveer 52. Dus, heeft er al die keur? Alle weekend? België en Hennegingen en naar Bedrouwen en België. En hoeveel is dat er niet? Ja, ik heb 80 dingen in 12 maanden. 12 maanden? Ja. Nou, dan heb ik helemaal niet tijd meer om te werken. Dan eigenlijk net, hè? Ja, en ik ging dan nog bij bedrijven langs. Ja, wat doe je dan? Gewoon interesse tonen in een bedrijf, hoe ze zelf begaan binnen. Dus ja, als het zo net lukt, dan moet het op een andere manier kennen. Je bent inventief. Even naar daar. Want Doof schreeuwt vooral op Benedijk verbleven, die opleiding heeft verdiend, SPW. Ja. Nou ja, dat is net een lekkere sector op dit stuit, alles gaat dicht. Maar wat schreeuwen ze dan bijvoorbeeld? Als het... Nou, je zit bijvoorbeeld van, op dit moment zijn geen vacatures bij ons bedrijf, bijvoorbeeld. Dan krijg ik hoe vaak de En Janneke, wat krijg je daar? Helaas moeten we u mededelen dat we hebben besloten de procedure voor te zetten met een aantal andere kandidaten. Ja, en dat daar bloot het dan bij. Ja, en dat dan 80 keer zoiets. Wat doet het mooi dan? Ja, motiveert net echt. Nee. Ja, en daar was er onzeker van, inderdaad. Ja, die gaan we het leren geweest. Ik ben altijd onwerk geweest, inderdaad. En ja, ik vind, dus, ja. Nou, dames, gelukkig zit hier een man op tafel. Het een heel soort werk. Ja. Hij is van Omrin. Vind je het leuk om op een vuilnisauto te rijden? Oh, dat is werk. Ja. Dat we wel kennen? Jawel. Ja, Vernooy, ja, dit verhaal, dat maakt je bekend in Heren komen. Wat vind je van dat je dit jaar? Wat doet het maar een ondernemer? Ja, het is gewoon vreselijk om te horen. Ik bedoel, het zijn allemaal jonge mensen. Die mensen die zoeken allemaal een perspectief. En die willen iets van hun leven maken en die willen iets toevoegen. En als die die kans niet krijgen, ja, dat is gewoon heel vervelend. Zullen we even zien naar die campagne? Want dat een onderdeel daarvan, hey, Mikkel Moordien is een reclamespot. Nou, die is al aardig. Zullen we even zien? Ja. Als ondernemer moet je integraal zijn, maar natuurlijk ook beroepsesthetisch verantwoord werken. Je hebt een enorme maatschappelijke verantwoordelijkheid naar je personeel, maar ook extern, naar buiten toe. Voor die jongeren ben je een rolmodel. Daarom wil ik ze persoonlijk voor mezelf graag een kans geven. Ze zijn flexibel, veelzijdig, allemaal talentjes hoor. Ja, ik zou niet meer zonder kunnen. Morgen komt er weer een nieuwe bij, op de Fausje. Nou Janneke, dus die is te prachtig met de plank op die hollen. De kist echt nog een carrière als acteur. Bijna wel, hè? Ja. Ja, wat is het nou eigenlijk? Ik hoorde die planken beter. Ja, Boukje weer mijn boekensteun. Maar is dit een gevoel wat je mee hebben? Ja, iets wel, ja. Omschreeuw dat is dan? Ja, eenzaam. Eenzaam. Hij is altijd onder werk geweest en dat was hij graag. En het ging gewoon net.
Maar dan soms ook wel op Facebook, dan staat er ook wel van, nou, lekker vandaag weer aan het werk. En dan denk ik van, Ja. en ik net. Het is er bij Dan denk ik niks van, nou, tegen. ken ik goed dan de waan. Zo, de verveelst die ook al. Maar ben er ook mensen die het net begrijpen? Die zeggen van, nou ja jongens, kom op, er is toch Soms genoeg. wel, ja. Dan zeggen ze gewoon van, ik ben een bedrogen. Dan denk ik van, je bent er naar het Ja, maar die zit zelf net in Nee, dat daarom. proces, dus die had Ja. geen idee hoe het ruilt of schaalt net. Dus. Nee, want je krijgt geld, hè? Uitkering. Ja. Wat is dat bij jou gevallen? ik krijg nog geen €800. En dat? 450? Omdat je hem thuis wennie? Ja. Nee, dan krijg je nog net volledig... Hoe is dat om dat te krijgen überhaupt? Ja, ik vind zelf, ja, het is mooi dat het er is, want dan zie ik niks hoor. Maar ik hou wel zoiets van, mijn eigen cent kan ik verzinnen. Ja. En daarom doe ik vrijwilligerswerk. Dan ga ik toch een beetje de voldoening van, ik ben toch aan het werk. Dus vind Ja. ik dan. Dit klinkt goed, van ooit. Deze vrouwen die willen er echt voor gaan. Is het zo dat elke niet op ziek is naar een baan, die jongeren? Of is het net een generatie die misschien wel ziet van, nou, meer geld komt wel? Nee, dat is mijn ervaring niet. Heel veel jongeren die willen echt heel graag aan de slag. En het beeld wat misschien in het verleden zo was van als je werkeloos bent, dan zal er wel iets mis zijn. Ja, dat is op dit moment gewoon echt niet meer zo. Die mensen willen graag aan de slag. Maar het lastige voor ondernemers is, die zitten in een lastige tijd. En vaak moeten die ook snijden in de bedrijfsvoering. Er moeten mensen uit. En ja, dan is het heel lastig om binnen je bedrijf ook te verkopen dat je aan de ene kant mensen ontslaat en aan de andere kant nieuwe mensen aanneemt. En dat is het complexe van deze tijd. Ja, want hoe heet jou het in? Nou, wat wij gedaan hebben, wij zijn eigenlijk in aanraking gekomen via het Friesland College. En via het Friesland College die zeiden van wij willen jongeren van school aan een baan helpen. En via die manier hebben wij op een gegeven moment 4 jongeren aan het werk gehad. En ik was s'avonds op een bijeenkomst. En dat was een zogeheten meet and greet. En met alle beelden zeg maar, ineens keek je net zoals nu de mensen in de ogen. Ja, en dan kun je geen nee meer zeggen. Dus ik kwam de volgende dag op de zaak. Ik zeg van, goh jongens, ik heb goed nieuws. Ik heb er 5 voor jullie meegebracht. En het was 5 van de 15. Ik denk wel wat oneerbiedig. Ik heb er 5 meegebracht. Ja, ik heb gezegd van zorg dat we die kunnen inpassen. En nou goed, dat is, in ons bedrijf heeft dat echt wat losgemaakt. Want die mensen zijn op bepaalde plekken zijn ze terechtgekomen. De gemiddelde leeftijd bij ons is 47 jaar. En ineens zie je dat daar iemand van 18, 19, 20 ertussen geplaatst wordt. Dat brengt een dynamiek. Wat jou is er dan bijvoorbeeld? Wat is dat? Kun je een voorbeeld jou? Kijk, want ze zijn energiek en, kijk, en ze denken anders. Hè. Als je kijkt van bijvoorbeeld bij ons op de receptie, daar is de gemiddelde leeftijd ook rond de 47 jaar. En daar werkt nu een meisje van 19. Ja, die zijn toch weer handiger met computers, wat allemaal ook van deze tijd is. En die brengen dan weer wat mee, waardoor de jongeren kunnen leren van de ouderen en de ouderen kunnen leren van de jongeren. En die kruisbestuiving is gewoon heel mooi. Okay. Nou, je hebt ze hier zitten, Sjoen, hè, de dames. Hey, want ik bedoel, hoe val hem, hè? Misschien heeft hij nog wel een baantje. Ja. En je toch een beetje op een even sollicitatie voor heel Friesland. Ja. Als er nog, ik jou die 20 seconden. Maar als die zelf presenteren onder heer Van Nooy. Ja, daar schrik ik van. Ja. Oké, kom op. Er zit nog toch al maar. Ja, dat is weer. Vertel, wat kist al hem bieden? Omrin. Nou, ik ben, hoe moet je dat zeggen? Kom op, daar is toch 8 seconden. Nou, ik ben flexibel inzetbaar. Ik maak graag onder de meestingen wijzen. Ik ben creatief ingesteld. Dus ik ben betrouwbaar. En ik maak graag bezig wijzen. En wat zoest er bij Omrin Wankinnen? Dat weet ik. Administratie, dat maak ik ook graag aan en zo. Oké, nou ja. Nou, hoe wie dit? In eerste instantie? Ja, best wel mooi. Het is authentiek. Hè? Dus als je bent zoals je bent, dat is wat wij zoeken. Mensen moeten zijn zoals ze zijn en dan is alles goed. Oké, Janneke. Nou, 20 seconden. Kom op. Nou, ik ben Janneke, ik ben heel flexibel. Ja, ik ben eigenlijk altijd wel enthousiast dat ik mijn meesten ontwerken in eigenlijk. Ja, en ik ken skimmeitje. Ik ken wel wat mijn computers. Dus ik ben gewoon perfect, dacht ik. Ja, nou, dat dacht ik echt. Ja. Nou, Van Nooy. Ik weet het heel plak van deze mensen. Ik kan het niet zeggen, maar wat wel aardig is. We hebben een kringloopbedrijf Estafette hier in Leeuwarden, maar ook nog op een heel aantal andere plekken. Waar van wat winkelconcepten zijn. En misschien had wel iemand in de winkel kunnen gebruiken, ik weet het niet. Maar ik kan op zijn minst dat even vragen. En daar gebeuren hele mooie dingen met heel veel mensen. Oké, dus dat is nog hoop. Nou, je wisselen aan, nog even zijn telefoonnummer uit. Hoor ik, jongen? Krijg €2500, hè? Dat is een fout, dus die heel even te pakken. Twee keer is het €5000 te pakken. Nou, dat is niks. Maar hier heb ik nog een... Wat is Koen onder? Ja, even kwart. Ik heb nog wat anders. Wat wij doen, dat is voor jongeren die nu ook kijken. Ik heb 4 plekken waar jongeren op kunnen solliciteren. Die als een belader op de vuilnisauto willen beginnen. Door willen groeien, een groot rijbewijs willen halen. En na een jaar zeker een baan krijgen. Hetzij via ons, hetzij via de gemeente Leeuwarden. Hetzij via uitzendbureau Randstad. Okay. En als ze willen solliciteren, heel graag. Nou, Omrin
wat is het? Omrin@, wat is Ja, het van e-mail? doe maar www.omrin.nl en dat mag ook naar mij persoonlijk, dan zorg ik dat het doorgeleid Oké, nou bedankt. Jongens, succes. Dankjewel. Misschien bij de eerste vette, daar of Wie weet. wat voor winkel dan ook. Moet ik je een verhaal dwan doen. Dankjewel. Ja, we blijven in de economie, want traaie bedrijven die strijden morgen voor de titel Frieske onderneming van het jaar. In de live-uitsturing wordt echt het beste Frieske studentenbedrijf uitkezen. En in de drand van jong ondernemers zetten studenten van mbo- en hbo-opleidings een eigen onderneming op. En dat is wel spannend, want ze bedenken en verkopen een echt product. En de oordelen, ja, die verkopen ze dan weer om familie en kunde. En wij zochten traaien van die studentenbedrijven op. Dit ben de vrouwje van Student Safety. Het gaat om de hoekstickers van vrachtwagen. De meiden zitten op het Friesland College. Mijn eigen deur is van deze studenten. Ze leveren goedkope posters die via het internet verkocht worden. De studenten van Stendem bedachten het bedrijf Beats. Sieraden die het lekker roeken. Ik ben Saskia van der Veen en ik ben de financieel directeur van Beats. Ik ben Dries Nittersum en ik ben van de afdeling marketing. Ik ben Romy Kamerman, ik ben van de afdeling HRM en ik ondersteun de afdeling financiën. Ik ben Hersel Huisman en ik ben de algemeen directeur van Beats. Ja, ik zit wel eens te twijfelen, stuk ik zo'n kettingje ontwaan, maar het loopt maar net. Ja, het gaat heel erg goed. We hebben eerst vooral via familie en vrienden verkocht. Maar de laatste periode staan we ook op markten om ze te verkopen. En dan hebben we ook een speciale aanbieding waarbij je een ketting en een armbandje samen voor €10 kunt kopen. Nou, bijvoorbeeld mijn vriendin die heeft een armbandje gekocht en een kettingje. Ja, die liet ze zien over eigen vriendin en het staat waande werd ik weg verkocht om aan die vriendin. Dus het bereik wordt steeds groter. Ja. Ja, dan kan je natuurlijk net meer stikken bij die vriendin nou met deze handel. Nee, dat zit helemaal goed. Maar sowieso, de hele familie dat ik kijk op nou, dus pluspunt. Ik ben Janneke van der Helm en ik ben de directrice. Ik ben Wietske ten Boom en ik ben personeelsmanager. Ik ben Tessa Berends en ik ben de financieel manager. Dan uit Jereveen. Studenten van het Friesland College bedachten een eigen derde hoeksticker. En bij het voorgaande stickers was het zo dat er maar 1 sticker kwam op de hoek, deze. En dan krijg je niet echt de duidelijkheid waar de gele dode hoek loopt. En met onze sticker kan dat wel. Want je kunt als chauffeur kun je zelf de complete dode hoek aangeven. Of die groter is of dat die kleiner is. En hoe duur is deze sticker? Hij is €25, maar goed, dat is voor een mensenleven natuurlijk helemaal niks. Belangrijk is eigenlijk de vorm van de sticker. En het eetje in het midden is eigenlijk een punt waarop je eventjes contact ziet met de chauffeur. Dat de chauffeur weet van, hey, je staat hier naast me en ik moet erom denken. Dus eigenlijk weet het zij een beetje dat je het op een gegeven moment daar aandacht van elkaar hebben. Het orenstudentenbedrijf op het Jereveen is mijn eigen deur. Maar 5 werknemers. Mijn naam is Sergio Bosklo en ik ben de directeur. Mijn naam is Irene Jousma en ik ben financieel manager. Ik ben Robin de Ruiter en ik doe PR en marketing. Mijn naam is Gwerra Huting en ik ben personeelsmanager. Mijn naam is Luc Zwierink en ik doe PR. Het is niet nieuw, maar we hebben 1 concurrent en wij zijn eigenlijk gewoon goedkoper. En we hebben veel meer variatie en een klant kan veel meer contact met ons hebben, want we zijn veel persoonlijker. We kunnen echt op aanvraag van de klant iets gaan maken. Maar deze poster van de boekenkast willen ze de zorgsector als klant binnen, Harry. Wij richten ons nu vooral op zorginstellingen ook. En het is bewezen dat deze boekenkast het dwaalgedrag van de dementerende ouderen tegenhoudt in zorgtehuizen. En voor zorgtehuizen is dat wel heel interessant natuurlijk, dus daar zijn we nu vooral mee bezig. Maar de gedachte erachter is dat ze niet door de boekenkast naar buiten gaan. Ja, klopt, inderdaad. Het is een soort illusie voor ze, dat ze niet echt doorhebben dat het een deur is en dat gaat het dwaalgedrag tegen. Ja. Nou, morgen is dus de zin waar het er van wint, want morgen is er geen bind, maar stuurden we live de verkiezing van Frieske ondernemer van het IRUT en dus ik van die jonge ondernemer. Ja, miljoenen lietse glaasdeeltjes waren verleden week uitzet in het Frieske wetter. Ja, en als je ze zag joggen, is het vooral een mooi beeld, maar wat binnen ze lekker als ze wat ouder binnen en dan rint het wetter bij een heel soort mensen door de moelen heen. Zei ik, bij daar in rijdt ze. Het is wat is dan mooi naam, want fantastisch, hè? als je hier net in de studio zitten en je zit er tussen een keer net vast, maar wat roept het hier? Het roept hier, dan mag ze eens even zien. Wat een reus. iel. En ja, deze iel, hoe oud is die? Nou, deze rent in de 40. 40 hier, hè? Ja, 40 hier, ja. Dat kan je je net voorstellen. Hier hebben we lietse ieltjes. Nou, als je die hebben we de tonnenwaai, dus die kan daar een proeven.
En dus zoals de glazieltjes uitzetten. Ja. 2,7 miljoen. Hè? Heel duur, hè, die dingen? Heel duur. Nou, dit keer voelt een beetje mooi. Maar in principe, ja, dat kost geld. En daar hebben we het op geïnvesteerd. Hè? Dat is fantastisch. En dan heeft je 2,7 miljoen glazieltjes. Ja, en dat door die visjes, die beroepsvisjes, deze organisatie door het ik, omdat ze willen net alles leegvisken, hè? Dwarsam, hè? Dus ze zetten echt uiteen om de stand van de iel top te houden. En dan geven we nou naar een filmpje daar. Was het makkelijk, want dit komt ergens uit de Pikmaar. Uit de Pikmaar. De Heston West, mooi. Mij, Ale de Jager, de beroepsvisker. Goeie, daar wien we weer. En Joert willen we iets uitvinden. Namelijk iel. Frieske iel. Hoe zit het nou met die Frieske iel? Dat mysterieuze visje wat gewoon naar de Saragossa-zee gaat vanuit de Pikmaar hier in Grauw. En Ale is je visker. Ale de Jager. Ale, zullen we de voeten legen of lichten? Hoe zeggen we dat? Lichten. De voeten lichten. Nou, trossen los, motor aan. Begin die kant op. Moothoen. Oh, moothoen zit erin. Ja. Dikke skiën. Een dikke skiën. Ja, die is sterk. Dat is een lekker neer voor op toast. Die boer naar de Saragossa-zee. Die boer? En die gaat het net redden? Nee, die heeft van die eerste keer die wat later. Deze iel, hoe oud is een iel? Oh, ik schat dus een 24 jaar. 20, 24 dus. Dat is 24 jaar? Dat schat ik, ja. Hè. Als je een liedje heel haast, en je zit nog wel in een mooi in. Dit is mansie, dit is skieren pink nemen wij dit. Hoe is dat? Een zilverkleurige hoed. Zie, dit is mansie, joh. Dit is die pink. Ik zie dat het beter te skiën wordt. Wat dan? Hoe kan dat zien? Dit is een hele magere brazen. Ja. Normaal je hebt het volle dikker te wezen. Ik kan zien dat het eerder wetter is. Nou, dat valt me nou niet eens ouder uit. Nee, hè? Nee. Bijna een visje voor jou, jongen. Nou. Zo, hing gemiddeld 1 per nacht. Dit was beter. Nee. Ik zal de voek even skinspuitje, want een voeken moet skin wezen. Je moet skin waarom? Nou, als de voeken smarken, dan vangt de kin niet op. Wat een wereld, hè? Ja, mooi. Het is een gouden waar, joh. Ja. Nou, even naar uw peerlinkjes, want het is een mysterieus visje, die iel. Waar je krijgt wat van die monsjes. Ja, dat is skieren pink. Pink. Ja. Wat gebeurt er met dat beestje? Wat gebeurt er met die vis? Die had drang om naar de Saragossa-zee, om daar, met Amerika laat je zeggen, om daar te paaien. Mooi zo'n dik vrouwtje. Die vrouwtjes weer volle dikker. Ja. Nou, dat weer een mansje en een vrouwtje over. Ja, we snappen dat. Dat jij bij me gehoord. Ja, dat is het al zo. En dan is ze paaien. Ja. Nou, en dan is daar. Daar? Ja, en die eikens, die komen met de warme golfstroom richting Europa, Afrika. Oh, en dat is glazen, joh. Dat, nou, dan nog net. Nee? Als je voor de kusten bent, als het draaien werkt op een warme golfstroom. Draaien? Ja, en dan ben glazieltjes. Ik is dwars erin zien. En die zetten je muur? Ja, en die wil het zweertewetter op. Oké. En die had drang om het zweertewetter op en die groeien hier als kool. Zie je hier, dan has je een prachtig mooie hiel. Belinda. Jongens, een mooie snoek. Ja, wat is je? Die had koet in de billen. Moet je zo'n koet in de billen? Laat me gauw zwemmen. Zullen we gauw zwemmen? 3 kilo denk ik. 3 kilo? Denk ik. Ik zit ze in wegen, want ik moet ze tot direct strooien sms. Wat was het wat? Ja, dat moet de visser hier worden duiken. Moderne visser die moet de sms'en. Die hiel die moet trooien worden.
Nou halen die binnen. Ja. Die hieltjes. De hersens keer maken, hè? Zo mooi. Mooi scheren, juist wel. Ja, wat moet er nou maar gebeuren? Wat ze pikkelen worden. Ja. En dan met... Gooi je die hielen er nou in, rijdt ze, dan mag je maar zijn pril. Oké. Goed zo. O ja, blinder. Ja, nou, dan is het precies goed. Maar een kwartier in het zout. Oké. En dan? En dan speet ze weer zongen. Achter de keel? Ja, ja. Oh. Dit is een roertje. Ja. Iken en fjorden. Daar riet je weer hier maar. Nou dekken we hem al. Ja? En dan moet er temperatuur in de tonnen komt. Tjoh, jongen, op een goede vangst. Hè? Hé, Rijtse, ze hingen er haast nog in. We zullen eens even zien. Ja, zo wat. Ze is even zien dat ze mooi bruin zijn. Ze zijn mooi bruin, hè? Oh nee. Hoe blinde. Zo. Nou, ze binnen. Nou, jongens, mensen weer een boete. Ja. Ja, we zien de vel little mooi los. Ze mag ik net geer erin. De hel is het druk, Rijtse. Hup. Die. Prachtig mooi, man. Ja. Nou, maar eens even zien. Is dat fantastisch? Dit is die en dan kan je dat saf van de graad afzoeken. Wat doe dan? Ja, dat doe ik straks even. Okay. Ik wil even gauw nog wat zeggen. Hoe komt dat ieltje er nou in? Hier haast lange stikken squatnetten. Daar zwemt het aan. Dan komt er dit stukje in. En dan kan er net oor zoals plop erin. En dan komt hij bij op elkaar. En dan stiet het bij mij in het restaurant op elkaar. Deze grauwe iel. Ik ga een heel mooi lied geruchtje ervan maken. Maar Jerpel, want Jerpel is echt een goede begeleider daarvan. Ik ben net zo'n visman, hè? Dat hier nou, dan mag het maar eens even proberen. Dit was een pro. En die Ale de Jager, jongen, die neemt ik iedereen mee aan boord. Hè? Dus mensen kunnen gewoon bij Ale de Jager kunnen ze zich melden. Wat is dat wieten trouwens? Dat is een moes van iel. Moes van iel? Ja. Dus ik vind het toch wel leuk om even te zeggen dat de mensen dat zelfs. Ik nog eventjes mijn maatje kennen hoe die voeten leeg worden. Ken je Ale de Jager daar? Dit valt in net al, hè? Dit brood helemaal net echt een vis. Dit is echt de top eel uit Friesland. Nou, hoe mooi weet nou, hè? Dus er komen er miljoenen bij. Ja. We kunnen het vaker eten en goed keper eten. Nou, en je kinderen zelfs mooi op visreis. Je kent mij allemaal om te zien hoe het gaat. Oké. Rijdswegen niet 47. Wij gaan even lekker ja, toch. Lekker. Mooi. Ja, dit wie bient. Zorg even op je Facebook site of Twitter voor meer informatie hoe het bient. En voor nu een hele mooie jong verder. Lekker eten. Lekker eten.